Nou, dat heb jij gedaan. Ja, dat was Mo. Jij hebt ook van alles gedaan. Ja, ik ben naar boven gerend. Ik heb mijn kokende water inmiddels gevonden. Dat is heel heet. Ik heb hier mijn doos. En, ik heb de Brandwondenstichting staat stand-by. Ik heb 3 doosjes als eerste. Wat is dit voor leuks? Oh, er staat op Tree of Tea. Tree of Tea. Wat denk je dan dat we gaan doen? Nou, ik denk iets met olifanten, als ik het zo lees. Ja, we gaan een kopje thee maken. Wat gezellig. Maar niet traditioneel met een theezakje erin. Oera. Dit is helemaal de bom. Ik zit best veel van mijn uren per dag op Instagram. Ja. Nou, dit komt werkelijk 381 keer voorbij. Elk reclamebannetje zie ik dit ding. Maar niet overdreven, ik zie het echt 100 keer per dag voorbij komen. Toen dacht ik, nou, ik wil weten wat dit is. Maar ik weet wat dit is. Ze heb je het ook voorbij zien komen? Ja. Het is een soort tea presser. Ja, je kan thee... Dat. Het is een theemaker. Een theemaker. Voor mensen die van thee houden. Nou, jij bent natuurlijk ook best wel een theeleut. Ik ben ontzettend een theeleut. Ik ben dat ook. Kijk, ik heb hier een glas. Oh, dat is een heel lekkere, mooi grote glas. Kop. Ja, daar kan van alles in. En dit dingetje, ja, help mij eens uitleggen. Wat heb ik hier in de hand? Nou, het is een soort theekannetje volgens mij. En daar zit een soort filtertje of zo in. Ja, ik weet het ook niet. Ik bedoel, jij komt ermee aan. Ja, ik weet het ook niet. Ik zie het alleen bij de reclame. Ik heb al gesloten. Deksel erin. Nou, maakt niet uit. En dan zit je dan blijkbaar op dat glas. Ja. Dan moet denk ik thee in. Ben ik gek? Ja, en we gaan het gewoon te kijken of het allemaal gaat. Je moet er toch thee in doen? Nee, maar... Oh, stroomt hij nu ook al gelijk in het glas? Ja, je moet thee... Natuurlijk! Je zet hem er bovenop. Dan moet eerst de thee erin. Ja, god, echt, hoeveel moet erin? Ik dacht dat ik op een knopje moest drukken. Ja, natuurlijk niet. Nou, stop, dit wil ik niet. Ja, dit is heel raar. Kijk, er zitten allemaal van die grote... Ik wil dat het terug gaat. Dit is niet de bedoeling. Zo, dit was niet helemaal... Het is super gevaarlijk. Ja, nou doe je het weer. Ja. Zit het er weer op? Nou, dit is... Het ruikt wel lekker. Nee. Oh, ja. Ja, maar dit is zo is het niet. Zonder reclame zie je het altijd anders. Lekker gewoon even wat thee in. Ja, ik doe er even wat thee in. Oh, maar. Zo. Okay. We doen nu wat thee in het bovenste potje. Nou, let op. En dan doen we dit, denk ik. En dan gaan we schenken. Hou je hem vast? Ja. Ik ga het voor je vingers. Ja, maar nu doe je... Ja, dat moet. Dan wordt het toch thee? Ja, maar dit volgens mij hebben we weer een gadget die het gooit. Ja, maar er zitten heel veel boekjes bij. Heb je natuurlijk ook niet gelezen, die boekjes. Ja, maar nu heb ik alsnog toch geen thee. Tuurlijk wel. Die blaadjes moeten toch eerst een beetje lekker... Maar luister, moet je dan niet misschien het gewoon eerst in dat potje houden... voordat je hem op dat bekertje zet? En dan trekt zie Bram is het met mij eens. Dan trekt die thee lekker in het water en dan zet je hem op een beker... en dan komt de thee uit. Oh, maar als ik hem nou bijvoorbeeld... Stop. Als ik hem nou dus niet in dit glas heb staan, hè? Ik heb hem hier op tafel en ik doe hem nu water en dan stroomt het water toch op de tafel? Ja, dat durf ik niet. Dat stroomt nu toch ook niet? Stroomt het nu niet weg? Ik ga het even proberen. Misschien heeft Bram gelijk, hoor. Want, ja, ik denk het wel. Wat moeten we in dit programma zonder Bram? Oh, kijk! Nee. Oh. En dan kan het trekken. Wanneer je dus... Oh. Dan kan het trekken. Dan hebben een dekseltje. Het. Dan doe je de dekseltje erop. Oh ja, een dekseltje er even op. En dan laat je het even een poosje staan. Maar, en als je denkt, nou, nu is het goed, dan zet je hem op je glas. En dan stroomt het door. Ja, dus even deze thee weer terug. God, echt, hè? Zo, die doen we even terug, want ik wil wel graag een lekker kopje thee. Maar even serieus, wat voor cijfer geef je deze gadget? Dit wil je hebben, nou, hè? Ik zou zeggen, een 10 voor het product, voor de uitvoering een 2. Maar want het ruikt ook gewoon lekker. En let op, mensen. Nu heb je schoon. Nu denk je, nou, dit is me sterk genoeg. Ja? Ja? Denk je dat? Dan zet je hem zo, 1, 2, 3, 4. Hop! Nou! En het thee stroomt in het glas. Wat een uitvinding. Maar dit heb je vaker gedaan, je ziet het. Dit wil je hebben voor je verjaardag. Heerlijk, zeg. Ik ben alleen nu... En als ik hem nu afhaal, niet doen. Stopt hij dan ook gelijk? Ja, hij stopt ook gelijk. Mensen, ik ga het even proeven. Heet! Kijk uit! Het is zo... Ja, is lekker. Ja, dit is heerlijke thee. Ik ga even blazen en dan gaan wij gewoon even kijken naar de nummer 6 in onze lijst. Het is Criss Cross Amsterdam en Anto met Vluchtstrook.